Goedemiddag, goedenavond denk ik. No? Het is al 6 uur. Even dit even zo doen. Ja, goedenavond. De natuur heeft mij kracht gegeven. Laat me even bijkomen, volgers. Ik hoop dat mijn stem goed is. Een tijdje ziek. Ja, ziek. De regering is ziek in mij. Want zo leest de men leesdocumenten met je documenten. Dan mijn actiemisdrijf af. Sma regering die zei hoor voor de gek. En ik ben een paar dagen ziek geweest. Nog steeds een beetje ziek. Mijn bloeddruk kring. Mijn ati begin jumpen morgen tranga. Maar ja, ik kies voor een bepaalde sannie dat je go vinden. Iedereen in het buitenland in Suriname, goedenavond, goedemorgen. In China is het al goedemorgen, denk ik, ja. Ik heb een paar Chinese Surinamers die daar ook in China zijn, die me volgen. En die mij appen de man tegen me dat Uday Jato. Dus mensen in China, goedemorgen. Soms is het moeilijk voor mij om te beginnen. Want ik heb zoveel fake news. En de zan zegt dat je actie schrijft af, dat jongen, wat er gebeurt. En dan je luko, dat zang, if na zoom godoro. Je ziet, ik zet een aantal documenten. En ik vraag me elke dag af. Als deze regering met Suriname, met Sranan meent. We hebben gezien, Kitty Kotti, mensen feesten. Je hebt het recht om te feesten, daar niet van. Maar ik dacht dat veel Surinamers dit zouden gebruiken om goed te gaan bezinnen. Want wat er gebeurt is niet makkelijk. Heel veel dingen wat Surinamers niet zien. Documenten die ik nog niet plaats. Ik mag niet. Maar dat je schroto. If je put dit document zijn te confidentieel. En als ik het ga plaatsen. Dan heb ik actiepvinding. Dan moet ik begin kassen school toe onderzoek. Van mij doen van dit document. Dus maar zijn mensen die in mijn post vak zetten. Terwijl ik rij. Minus de man. Die mij bon qua papieren in mijn auto. Dan is van mijn verklaring is goed wat mijn schrijft staan. Dus het is moeilijk. Ik heb het soms vreselijk moeilijk. En je ziet zelf, mensen, want ik ben een beetje laat opgestaan, ik heb een spang. En je ziet zelf hoe het is. Men feest in Suriname, omdat IMF geld heeft gegeven of gaat geven. En je ziet de mannen, de man begint zeggen de schrijven. En als je look, dat ja, dan heb je een of andere grappenmaker van buitenlandse zaken, die vraagt om begrip. En men zegt dat het 50% is. Maar als je berekent grof, wat president overdient nog 115.000 golo, wat VP overdient 95.000 golo, wat minister overdient 68.000 golo, dat nog dit hè, dat map dienst auto, onto busa motaki, amap dienst auto, amap volg auto. If you don't look boom among watra fire alasane pai, wilanti ei pai. Veiligheidsmannen worden betaald, brandstof wordt betaald. Ama dienstvrouw ei pai, ama tuinman ei pai. Dan vraagt een of ander grappenmaker.
Meneer vicepresident, die vicepresident is, hij speelt dat niet. En vraagt begrip, waarbij artsen, waarbij onderwijzeressen, waarbij verpleegsters geen dienstauto hebben, niet gratis mogen tanken. Dan knap je, de knap stil. Want wat ze niet vertellen, aan 10% telefoontoelage, aan 30% autotoelage, aan 30% representatietoelage, dan 25% departementstoelage, 95% dan was minister voor Buitenlandse Zaken. Ook al actie afvallen, die begrip. Dus wat minister, wat directeur, wat president, wat vicepresident, uno moest op begrip. Dat ze de verpleegsters moest taki, ze de ambtenaar moest taki, ze de smasero kon een particulier moest taki, ze bedrijfsleven moest doen, want ik teki is 95%. Want je onderbroek, ja toch? Ministers, directeuren, dat schrijft we pai uit lantimoni. Dat omkoteiga volk. Dat omkoteiga wisranan. Dan komt zogenaamd de bonden, paar klootzakken, bonden, voorzitters, waar ze intussen ook een voertuig hebben gehad. En alles voor de gek houden. En wij lopen achter dit soort mensen. Die ons bedonderen als volk. Wij die naar de stembureau gaan om te stemmen voor deze chaprahas, voor deze landvernietigers, moeten we begrip tonen. Maar de hele dag reizen ze. Het is de reis. They take money. They take daggelden. Don't forget dat toch. Want dat weten we niet hoeveel. Velen van jullie niet. Dan we kunnen volk, we moeten begrip tonen. Weet je? En dan kijk ik naar mensen die toch goed praten over deze regering. Dan kijk ik naar mensen. Ja, slavernij, we gaan het vieren. We merken niet eens op dat we in een moderne slavernij zijn. Wij allemaal. En dat we op slavernij gaan vieren. Ja, we zijn bevrijd. We zijn geen moer bevrijd. We zijn nog steeds in die joko van die slavendrijvers. Dat moeten jullie weten. Wat zijn we bevrijd? Hoe zijn we bevrijd? Uno sap niet tegen slavernij wan lofuno. Uno sap ef uno tek wan karbasanga watra, ugo takanga de bigis maf uno. Fu sap mek de kong, mek de takanga uyeye.
Voor me ku je fadon so. I egi krawe feka fadon. You want to wiswasi. Say wiswas unu. Say ko bayu na nga wagi. Say ko bayu na nga pchi paket. Say ko bayu unu na nga pchi sopi. Dat we tak we zijn al bevrijd 1 juli. Koning geeft een geweldige, pardon en het is gebeurd. En veel. Maar die grote slavendrijvers, vanaf 1975, de mij moderne slaven, die bondenvoorzitters, een aantal van ze hoor, ze zien nog steeds ons als slavendrijvers. Want we moeten voor die kleins gaan werken, voor die roze baretten. En dan lachen we dansen met ze. Want hij kan niet eens apoku dansen. Hij kan niet eens een windje dansen. Het zit niet in hem, hij heeft die kraan niet. Maar intussen, onze rekeningen worden goed gevet. En die potty onderwijzer, die potty arts van AZ, die dag en nacht moet werken, die verpleegster, die dag en nacht moet werken. Ga kijken wat ze verdienen. Dan komt een of andere klootzak. De Surinaamse bevolking vertellen, we moeten, niet emotioneel zijn. Want ze zijn ook mensen. O saka uno. Una yeye. Want die ambtenaar, die moet uitkomen met 4.000 en 6.000 en 11.000. Komt niet uit. Want jullie sakas, alles wordt er voor jullie betaald. Zelfs wanneer jullie naar pensioen gaan, declareren jullie. Zelfs een pakje condoom, ze we bij. We poten wat training, we teka money. Dat na oeyeye. Dan moeten wij, Surinamers, wie Sranan, moeten rekening houden. Want ja, 40.000 is maar $1.000. Ano yu regering tak ubo saka koers? Ano yu regering? Taki, we gaan Suriname redden. We gaan die koers naar zoveel brengen. Waar is jullie grote bek van de vorige regering nu? Waar is het? Want jullie hebben geen enkele troef meer om te spelen van de vorige regering. Want daar hebben we Red Suriname gestemd toch? Een aantal van jullie toch? En slim toch? Dan moet je brood met, een VD, is dat toch? En alleen zijn wata. Is dat toch? Ja, alleen zijn magi blok. Dat usaka unu. We jou beef. Want hier de we bel restaurants voor bestel yang. Dat we mek a regering a stad pai van yang. Dat we kop pikisma chocolade mars. De verkiezing ook kon. Dat je shi. De document samo podjunu. Want nono de IMF stop. Soso corrupt sani. Hier dan. Bij SLM. Ik kom zo bij SLM. Die corrupte dingen bij SLM die gebeuren. Wacht die. Nikeri. Minister LVV.
Want we gaan op een paarbal organisatie. Ik kom. Nikeri standby. Minister LVV, je moest converteren aan volk. 30 miljoen, 40 miljoen, 30 miljoen, 25 miljoen. Eerstvolgende programma. Minister LVV, want we takken praat mes. En we was gewoon de directeur voor het ministerie. Unos don't teken papier aan ons roto. Want de eerstvolgende regering sa kong. En gado promise me. Je ziet dat meneer tax aan zomaar. Regering. Je komt vertellen volk dadelijk. Pere monigo. A money van kunstmes. O me money store jamang. Want we long wat die keri. Want dat is nog een grabbeton. En die shimmy pot op papier toch. Goluku. Mojo ata fake news bakara. Goluku de wagi. Zij lever watra dape. Mensen van die keri. Mensen van die keri. Wie Sranan die keri arki. Luku. Om een watra en lever. En dan wanneer zij leveren watra. If tu wagi rei. Ting wagi money uit boek. Om een kunstmens die gratis. Om een kunstmens kost. A pompu sa pot dape. Wakai na opere karasani. Om een money pike ba. Fake news. Minister LVV. Directeur LVV. Je moet oppassen wat u tekent. Jullie moeten oppassen, aantal directeuren van ministeries. Jullie gaan worden opgesloten. Want ik weet dat jullie onder druk zijn. Directeur, kabinet, president. Moet je aan fake news? Moet je aan fake news? 45 miljoen SRD teken. Je mag geen documenten zien. Broederproject. Hippokip. 45 miljoen teken. Laat die document komen, regering. Laat het volk weten. Als ik fake news zeg. Want Newara zegt alleen maar fake news. Regering. Laat we Sranan weten. Wat hebben al die commissies nog gekost? Regering. U zou Suriname 200 dagen redden. U had ook gezegd en geschreeuwd. Heeft na mi bede na regering. Dat IMF no bekong. Diaspora kapitaal, miljoen. Sapsa na de dati regering. Waar is je grote mond? Waar is je grote mond? Mi hoop dat kan regeren sa kong. En van een reken af naar een volk. Dat hier een volk. De man die zie allemaal mo kleden uit. En men voet ja uit. Want is je dat NPS en play. Lik de no de regering. Mensen moeten je wansa keihard. NPS doet keihard mee. Dan zijn ze op de achtergrond. Dat onulek volk. En spelen uit. Mekwa NPS een topper kotegi me. Tak anotro.
NPS, je zeer je leden. Voor alleen eigen belang. NPS'ers, u actie voorzitter. Nou de aantal chapra hassas don drape. If not true. Dus NPS nom ko play. Tak samet tak jano true. Sagwa bonu ma herdi Jimmy. Regering moet kon verklaar per hippekip. Van $650,000 of euro. Voor bijwa osso naar Noord. En tegen dat je visie leef wacht jong. Je nog mag gaan naar strati. In de buurt daar bij Leosberg. Je moet gaan kijken. Je nog mag gaan naar Praat. Je nog mag gaan naar strati. Nee, is beveiligd. Hier woont een bekende persoon. Je mag niet naar binnen gaan. Want toen in Libië alleen dorp zo vaak moro. Ik weet, het is fake news. Dus Oesas gaat met taki. Maar laat de regering een keertje komen vertellen. Waar Hippekip in 3 jaar tijd zoveel geld heeft gehad. Of heeft. En dat je niet eens een korrel, want je kon niet eens je ticket kopen vanuit Nederland naar Suriname. 3 jaar terug. En het ticket werd betaald door een bekende corrupteling van Nederland. Die heel wat panden daar bezit. Dat moet je die mensen komen vertellen. Want iedereen zegt maar ja, die meneer had zoveel geld. Maar je moet ook komen vertellen hoeveel diaspora had gezet in een pot. Waar het geld is gegaan. Op wie's naam het is. Dat soort dingen moet mij komen vertellen aan het volk. Laat mij komen aan het volk gaan vertellen. Hoe men zichzelf heeft verrijkt. Dat moeten ze komen vertellen. Want je gaat op oil en gas. Mensen, laat me jullie wat vertellen. Die hele oil en gas sensatie show. Dat de man tek leba uit dansie. Nanga leba. Dat de op pres gi leba. De pai leba. Voor oil en gas. Ano ji onware. Na gide yara smaere. Na de rosa baret smaere. Na de chapra yere. Na de kleniere. Ano yufu flora. Ano yufu latour. Ano yufu liforno. Lukustasolie nou. Want dat trekken ze ook al weg. Ze zijn al moe van die corrupte lingen daar bij staatsolie. Ze stelen als ratten bij staatsolie. Zichzelf op verrijkt. Kopen huizen in Miami, Italië, Spanje, Portugal. En dan gaan we op vakantie. En die meneer die daar zit. Moet je niet vergeten dat we niet weten toch. Van die alcoholproject. Er wordt niet erover gesproken. Hoeveel miljoen er is in water gegaan. Zeker denk dat de directeur van staatsolie dat iedereen slaapt en niet weet. En iedereen is gesust. En iedereen zo goed wil houden en vertelt hoe daar geld gaat gemaakt. En die vriend krijgt een contract. Die contract is in plaats van $15.000 gaat naar $50.000. Die andere krijgt een contract van $1 miljoen. En het volk loopt achter dit soort mensen. Ga maar zelf na. Een directeur die niets had. En in een Nissan rondreed. En die man heeft zoveel huizen. Tijdens het directeurschap van staatsolie. Maar hij heeft huizen in het buitenland. Hij heeft inkoopbedrijven in het buitenland. En wanneer die kleine man van staatsolie wat zegt, dan wordt hij weggedrukt. Dan wordt hij weggedrukt. De man Kira man.
Heren, nou. Al die bedrijven van de staat. Telestuur wordt er geroofd. Grasaco wordt geroofd. Die hele visverwerking LVV. Ik weet niet als het in handen is van een andere NV van hem. Ik weet nog niet. Ik zeg het. Er worden NV's en stichtingen bij de vlees gemaakt. Door clans van VAP. Door clans van NPS. Door clans van ABOP. Hoeveel gronden zijn genomen op stichtingen? Is Suriname nog van Suriname? Dat soort vragen moeten jullie antwoord geven. En komen jullie met lulverhalen tijdens verkiezingen. Ja, de vorige keer gestorven dat we nu op 1 op 38, 40 zijn. En BTW wordt constant betaald. Maar wordt wel BTW op poederzeep, BTW op dit, BTW op dat betaald. Maar er wordt geen BTW betaald bij het casino. Er wordt geen BTW betaald bij Suribet. Ga maar zelf na. Dat is politiek Suriname, realiteit. Wat komt, desma moest gwa casino go last day money. Dat daar mag geen BTW betaald worden. Maar, wanneer een container naar binnen komt, dan moet er wel een fee betaald worden, $500-600. Ja toch? Door de natie. Wat het wordt doorberekend. Dan denken jullie dat, ach, land die betaalt voor baggerkosten en zo. Ondernemers betalen voor die baggerkosten. Wanneer een schep hier komt met cement, $25.000, $28.000 wordt betaald aan baggerkosten. Het wordt doorberekend naar een cement. En wie betaalt dat? Jullie consumenten. De bruine bonen konja. Daar heb je bij, je pot money bij voor baggerkosten. Dan komen ze met een lulverhaal. Alsof zij alles betalen. You eet paying. You wist Sranan eet pay. Ano de my pay. De my pay des revia. Chakwantori. Chakwantori soapsa. Mojuan fake news baka. Is je politiebureau dape? Wanika straat no? Tapa ukunanga gemene landsweer. Luko nanga sade man is de base. De ma pot want to chaprahas, want to krab dagus, futaka want to ondernemers. Want dat contract moest teken. Hoeveel gaan we nemen? $5 miljoen? $8 miljoen? No, min kies 2 miljoen era. Hey, no, hypocriet. Nee, het gaat niet lukken. Jullie moeten 1 miljoen voor mijn commissie zetten. Dollar. Net als die brodenproject. Dan ga ik ervoor zorgen dat alles getekend wordt door Sugar Daddy. Maak je niet druk. Teki Ailuko. Fake news met Juno. Fake news met Juno. Politiebureau. Pe hoofdbureau Bokota. Luko een miljoen deal uitteken dadelijk. Isha woyo. Nanikeri. Luko. En president stuurt een stuk. No one tender ne hori. No one onderzoek ne hori. No one ondernemers. De mij gisma de ma wani. De man tak over NDP. Tak de furu. Hey. Sademasi furi 3 jaar mo herhaal je baga. Absa 50 maal more NDP. 50 maal. Motegi. Oh ja, NDP. Ik kies wel een uitnodiging NDP bij ja. Ja, we krijgen uitnodiging. Wie Sranan krijgt uitnodiging. Politiek wordt, dinsdag nog, zo worden 35, 36 jaar.
Kan je hem actie me volgens heeft me go dat go dongo go arkide. Aha. Maar dat bij mij kon ono de. Mi sabi. Break over Guyana. Maar is je me op me volgens ken. Ja no. 661 miljoen. Komt je tori. Dat ben je maar begin fetikba. Dat de mij begin fetikba van broodje. Pe a begin hapogo. Fa money o stort. O me money moet stort vooraf. Dat de moet tekenen een contract naar een man. Zo, hey. Hey, de man stop. Oh, ik moet gaan, no? Rihanna. Oké. Als jullie me zeggen dat ik moet gaan naar die feestvergadering, moeten jullie me zeggen. Maar ik ga ze keihard dingen zeggen hoor, als jullie het niet erg vinden. Want ze moeten, NDP moet beginnen te zuiveren hoor. NDP. Op begin zuiveren proces. Ik ga leren voor de NDC. Boutersen zou de helft van VAP opsluiten. Beter had hij ze opgesloten. Hij had geen rekening met ze gehouden. Beter had Boutersen geen rekening met ze gehouden. Maar bereken libis ma fasi. Alib de man. Want de kom baka ko voer naar NDP. De bak voer naar NDP. De gwa VAP baka. De na NPS baka. De da percaya luhur baka. Al die gasten. Allemaal. En ik had ze gewaarschuwd. Vraag aan Boutersen. Vraag aan Lecton. Vraag aan al die gasten. Die toppers van de NDP. Ze hebben niet geluisterd naar me toen. Daarom ben ik op mijn eigen partij. Waar ik mijn goede mensen heb. En de lijn naar meer. Ook aboppers die ook niet tegen de corruptie van Abob kunnen zijn. Ook bij nu Sranan. Ook een aantal NPS'ers heb ik. Mogen je ook weten. Une fetigi. Tak kong. Ha? Maar. Unu chaprahas. Daarom ben actie à la politieke partij. Zijn ook eerlijk. Want misschien wat doe je jump op baton. De one side pot de buitenvrouw naar binnenvrouw. De bigi jump luku partij. Moleru wan les mo bespreken. U pot smata place. U kan je denk me vet voor kamak. Mo nyauw nu. Dan mina klokkenluider of je mo tank taki. Isabi, wist me dat makti mo tank taki. Wat we vooraf volgen. 600.000 schaamteloze leiders. Look hoe van foto's je eruit. De hele dag gaan ze naar het buitenland. Go look. Herwanika. De SWM. Eteki meter huur. Op watra. Op alles wat rommel. Allemaal klagen voor Wanika. Geen waterdruk. Er komt geen water uit de kraan. Alles wat nonsens. Maar go look. De begin terug zijn go naar de politieke loyalisten. Dan naar de chapra's. Dan mag je leven terug naar wat raar. Maar chin verpleister. Naar chin datraboy. Naar de chin. Maar zij roko. En roko tranga. Dan was hij go kri de tuin. Dan man kies terug wat raar. Wat een man tuin man. Maar directeur zei teken de vrouw de stuk. Daarom is je met baardes aan. Is je met potwas af DNA laat. De directeur naar de man zou het teken. Want zo'n district dus op zou het teken. Onderzoeken jullie eerst. Want die chapra's gaan door. Die landvernietigers gaan door. De man na je. De jonge SWM-directeur zei, leg uit, leg qua chocolade mars. Leg uit van vallen. Weer jasanga das heerde. Wakanga lijf wak heerde. Rommel. Heel Wanika heeft geen water. Dan weet ik meter huur. Weet ik disi huur. Teles hier, tak me pay pot me. Allemaal weet ik money. Dat internet do. En ik juist de MB of van de Karasani internet. Sani. Maar we teken money van vallen. Directeur vindt
Agos tukatek omesani. Maar met directeur kon leggen uit. Zo snezi zei waka a tweede rijweg. If na Huawei aba bedrijf. If na Sranan aba bedrijf. Is een bedrijf al van China. Wie zijn die gasten die daar rondlopen? En die aannemers die werk krijgen? Hoeveel worden daar gefraudeerd bij telesuur? Een apparaat die besteld wordt in China voor $2. Waarom moeten wij hier $22 en $30 betalen? Directeur telesuur, je kon leggen volk uit. Dan al die RVC-leden zijn alleen maar poepejantjes. Alleen maar eigen belang. Nu hebben we allemaal gezegend met 80-70%. Alle die politieke loyalisten. Directeuren onder directeuren. En dan verwachten jullie dat iemand, een tuinman, die weet Lanti of een schoonmaakster interieur verzorgen met 5.000 en 6.000, dan moet hij rekening houden. Yo saka, minister van Buitenlandse Zaken. Pardon, sorry. Maar dat ben je. Dan vraag je aan het volk om rekening te houden. Una yeye, jongen. Una yeye. Dus daarom we wachten die IMF. Ik hoop dat IMF doen door. Geen enkele ontwikkelingsplan hebben jullie. Dan heb je minister van OW. Die alleen maar met één oog kijkt. Van noord naar zuid, van oost naar west. Soso olo. Weet geen moer van wegmanagement. Niets weet jij van ontwatering. Je zit al 3 jaar daar. Kom met de ontwateringsplannen, tenminste van Noord nog. Maar nee, er moeten dure consultants constant betaald worden. Er moeten vrienden en familieleden geaccommodeerd worden. Want je bent bezig met je eigen agenda, minister Owe. Je hebt geen kaas gegeten. Je weet toch met wie je gestudeerd hebt. Je kent de persoon toch? Ik heb toch informatie van je. Je was geen moor. Niets weet jij. Je weet niet eens wat betonmoeheid is. Wat wij de best... We controleren de betonmoeheid daarvan. Ga kijken naar al die bruggen. Niets. Er worden nieuwe wegen gemaakt. Ik weet niet welke bedrijf daar bezig is. Heer asfalteer. Hoor watra. Ja. Ik zie dat ze me proberen ook hier te testen. Huh? Ja toch? Niets weet jij. En dit is die karma van je. En je hebt het volk afgestraft, ja. Zulke grote klootzakken zijn jullie. Jullie zijn gewoon klootzakken. Je weet niets. Ik hoop dat desma ai oppo. Dat de go stemt op VAP, bakat op UNO. Beter hadden jullie die ene kan hij gelaten. Die was toch 100% beter dan jou. Kan hij staat in een glis. Ganesh no of amakare. Huh? Dat best sap moro you. Dat no stuka schreef grondweg en waterbouw. Dat no sap nexus si firma toch hebben sabe. Maar nee. Met je grote bek dat je het volk gaat asa. Laat ze voelen wat die vorige regering. Wat heb je nu te zeggen met je grote bek? Dat wil ik weten. 3 jaar en zoveel. Je hebt geen moer kunnen doen. Oei. Niks heb je kunnen doen. Alleen maar lulverhalen met beleidsadviseurs die geen moer weten. Denk je dat dit een busrijden is? Denk je dat het ministerie OW met beleidsadviseurs die niet weten wat een afmeting van een koker is? Die weten niet eens een vergunning te lezen? En mensen die gestudeerd zijn
en daar werken, gewoon gefrustreerd worden bij OW? Zie je niet hoeveel mensen wegtrekken bij u? Zo waardeloos dat je bent. Mensen willen niet bij OW mee werken. Want ze zitten dat heel ding dat te frustreren. Dan ga je bedreigen. Wanneer ze mij gaan wegsturen, dan gaat heel minister... Ik had al eerder gezegd, ik had jullie allemaal weggejaagd. Hoi, ja, kolokuta kan op Bouterse regering. Bouterse na 10 vel om me zijn gwe. Ik gwek ba. Bel Bouterse op. Al die ministers die weggezet. Vraag hem. Ga vragen wie die bewijs heeft gebracht voor Bouterse. Ga. Daar ay jagi de toepadre. Go access maar beetje de bewijs geven. Mi ben daar Facebook ete. Go lees de artikel van me in de ware tijd in de West. Volgens mij misschien voor aantal. Minister, ga lezen. Dan ga je zien hoeveel ministers zijn weggegaan hoor. Kan het volgens mij nog sabi? Go look de bewijs aan met die Bouterse. Dat is gwa oso. Maar bij deze president. Toch? Wie is het 50 briefje go? En hij zijn ministers gwa oso. Wie is het 10 briefje gwa PG? En hij zijn ministers gwa oso. Dat is het verschil. Alleen niet Bouterse met behoud van salaris. Dat je nog ja machine. Rekenen houden. Zo het rekenen houden. Bouterse heeft te veel rekenen met jullie gehouden daar. Jullie klootzakken allemaal. Alleen maar klootzakken. Dan no one go hangen man. Go hangen man. Klootzakken. Dan heb je één daar zo. Die ook alle soort lijnen. Komt je aan Twitter. Is maar directeur voor Hakerenbank. Hij speelt masterceremonie daar. Bij de governor van de centrale bank. Master. Ook zo'n dief. Hij was directeur van Hakerenbank. Jullie zullen maar vullen wie hij is. Want daar ligt de Mochamigwa rechter. Ook zo'n grote dief. En mijn foka heel economiek op. Met zijn omo. En met, die zegt gewoon de banken te verrijken. En de arme volk, de arme ondernemers, kunnen geen lening krijgen. En als je grote bek hebt. En dan als je een bedrijf neemt, je kan vergeten dat je of een lening. Je kan vergeten dat je persoonlijke lening dat je manager. Zulke sakkas hebben we in deze samenleving. Want je mag de waarheid niet spreken. Ja toch? Wanneer ze zich houden met alle soort wiswas-projecten. Wiswas-projecten, kom kade zo. Dat spelen ze nu bij de centrale bank, echte man. Dan wil hij Hakerenbank van daaruit delegeren. Nee, die krijgt niet benoeming. Deze krijgt wel benoeming. Want hij is God geworden. Wel directeur. Of als je prescom bent van de centrale bank. Karma is coming soon to you. Karma is coming soon to you. Je moet niet denken dat we niet weten wat je doet. Want je hebt je zin met Bouterse niet gehad. Ga het volk op vertellen. Toen je wil de governor worden van de centrale bank. Dat vertellen jullie volk niet. Dat deze sakkas. Voor mij, het is zo de versleiding van Leonsberg. Het is zo de versleiding. Ik denk dat kan het het is zo. Is ja buitenlandse zaken die zie. Voor mij, allemaal versleid 15 soefing. Sosof ge eigen ik. Zelfverheerlijking. Dat je God tegen dat het volk moet rekening houden. Yo, sakka, yo. Hey. Wasam sorgo tegen de minister moro no koi mi buurt hier. Wasamo sakkengi you. Kan je nooit moro itakama. Want nu hebben jullie lijfwachten. Je hebben macht. Ja toch? Jullie hebben macht. Dat hebben jullie. Maar je moet niet vergeten dat we nog 2 jaren hebben. Nog 22 maanden hebben we. Nog 22 maanden. Maar officieel hebben jullie nog 13 maanden. Want jullie zijn al begonnen met omkopen van mensen.
En libis mau arki was hanja so. De mau ko bayu yeye. En de mau serju yeye. A her all guess. Alla dessa yupchi no fen roko. Dat op sa. Unaf opu ai. We go vier feest. We seru afo. E prasu te kwa kalbasa nga watra utakanga de bigis map uno. Tak de manis mus gwe. De mai vernietig ha kondre. De mai vernietig de chisai ko ete. Da we go dans na nga man. Ine si ome leefwacht. Anke sta so leefwacht. Say hora man. Da weer wa empilek. Ay mi gado me charia ye. Ay mi gado. Ik kon leer dansen meer. So dansen, wat wil je dansen? Lambada, salsa, bigi poku, witi poku, awasa. Kami. Era? Kami. Kade mi bel stoffie me kwa aspra gimi. Mek mi kon leri. Kade mi bel fama nefu Michael Deira. To? Kade Michael Deira mus bel. Takere no. Nang kusin lera maera. Want, hey, weet het niet. Toch Michael Deira? Nang atrawa ng Stoffie en atrawa mi voor Holland. Want die komt ook niet. Huh? Luister nou. Laat me informatie geven. We hebben een team nu. Want deze heren betalen. Volgens van me iets vragen, dan ga ik antwoord erop geven. Ammonisa de met uit. Die ontwatering. Na zo verrijkt de streefie. Met 66 miljoen per zoveel SRD. Nu. Op een koers van 38,50. Is de hele ontwatering. Paramaribo Noord. Paramaribo opgelost. En zij is uitgewerkt door experts van Nederland en mijn eigen mensen hier hoor. Je moet niet denken dat we niet bezig zijn. En wel, als eerstvolgende regering die gaat komen, gaan we gewoon geven. Kijkt u hier. We willen geen consultancy van $200,000. Ja toch? Deze gasten zijn gewoon belachelijk. Een brug, 600 zoveel miljoen dollar. We doen het, Sranan go to, de mana, abroodje me kan go to. 24 karat, jullie dieven allemaal. Jullie allemaal dieven daar man. Zet het volk gewoon op te lichten. Toch? Met alles lichten jullie op. Jullie nou. Dat lijkt je toch. Men neemt mensen in dienst. Arkiwatorief havenbeheer. Fake news moet je bakken. Men neemt mensen bij een luchthavenbeheer. Met dat haven. Jana na foto. Havenbeheer. De mij tekstman naar Roko dape. Sano kan schrift Nederlands. Amana ma bekwa paper schrijfie. De was man zei Roko dape 25 jaar langer. 26 jaar langer. Sa saba Roko. Dat meneer zei, kon dit naar een mevrouw, bala, niet om je schande te geven, verdient 3 maal, 4 maal. Arkeet ook bij onderzoek, mensen van Havenbeer. De mensen verdienen 4 maal. Want man zei ook dat het 20, 25 jaar is. Aan mij kon eerste wiki, aan mij verdient 4, 5 maal, want man zei ook 22 jaar. Dat sa sabaroko. Dat man kon leren aan Marokko. Aan man niet eens een diploma. Er worden diploma's gekocht op de vleek. Er is een geweldige handel in diploma's nu. Maar man is op schrijven. Man is op lees boe Nederlands. Tama ora papira. Dat man taki haven heeft
6 containers. Ja, nee verstaan ja mooi. Ha. Sa schrijf je ja. A 20 voet, no? En de haven heeft 115 containers 20 voet. Maar sana pisi dis nee verstaan na high cube, low cube, sorry. Ik moet zeggen hoog cube. Oké. Dat is er vast man sabi. En die persoon verdient een aantal van 5 maal zelfs massa stuka wat 40 jaar praktijkervaring heeft. Dat soort mensen nemen zijn dienst nu. Alleen op politiek te schoren. Ga kijken bij havenbeheer, no? Amman man lees wat door laat schrijven. Amman sap sana scanner schrijf voor een container. Jere. Wat tegen ons Sani. Ik vind het jammer. Huh? Isabi? Mensen, kan ook een onderzoek wat Sanji meer. Ik heb gehoord, Partialuhur, ondanks havenbeheer, Partialuhur sabi teka grond dape, voor havenbeheer, luko even kiswa abaskekking ete. Dat kan je ayo open van politiek corruptie eroko. Want de naam matitak aboptak, ugo luko, havenbeheer, kom het volk vertellen, sapsa na nga pis grond dape. Want daarbij daar rechter. Is het afgegeven aan Partialuhur? Is het als cadeau afgegeven aan Partialuhur? Die corruptelingen van de partij? Want ze zijn master in het stelen van grond. En ze gaan door in stelen van grond. Ook wat checking. Dat doet check Jimmy. Ja, daar hebben jullie iets geweldigs gedaan hoor. De men taxani. En ik voel me echt. Dan moet tegen nu aan Sani. Dan nou raak. Want zoals me denki. Taki. Met tak lauw Sani. Mensen heeft krachtig gimme. Ik wil iedereen bedanken die mijn video share. Alasma wil ik dankje zeggen. Er is heel veel dat ik moet vertellen. Maar jammer genoeg, ik kom bij Baga. Want ik was uit het ritme en ik ben ziek en ik ziek eten. En als ik elke dag document moet lezen van Hippekip. En van Sugar Daddy. En van al die grappenmakers. Aantal ministers die zo corrupt zijn. En niets te maken hebben met het volk. Mi hoop dat ik een eye-opener die uno. Mi hoop dat ik archisa met taki. En mi hoop dat ik lees met poti aan documenten. Want er wordt flink gestolen. Isabi? Ik ben een beetje nog ziek. Ik ga proberen nu frequenter te komen. Want er zijn items zat. Korte versies maken nu. Ik ga gewoon per ministerie alle corrupte zaken bespreken. Per ministerie. Want we gaan naar de verkiezing toe toch? En mensen, in Fushimi kan je me een NDP meeting, want ik heb een brief geschreven en ik ga het brief ook laten plaatsen te Baka dinsdag, een felicitatiebrief. Ik heb respect voor de voorzitter die ze nog uitnodigen, want partij zijn aan Makti eten, want de shitak Sranan aan een play, toch? En een zuivering naar een aantal partijen. Van hieruit nu aan takitak de chaprahas. Sa de na NDP ubigin guerra. Na no NPS. De, no, NPSers ubigin yagi de chaprahas gue. Partialuhur u yagi de furman gue. HVB u yagi ala de furman gue. Yere, wa misapta ki a bombo wat we takangami. En ook bij de VAP.
wil ik vragen. Jagen jullie deze voorzitter weg? Ja toch? Want iedereen is daar bezig met zichzelf. Je hebt een Assis Gayadin groep. Je hebt een Sharman groep. Dan heb je een groep met Jogi. Die steelt ook samen met de voorzitter van het partij. Ja toch? Dan heb je 3 groepen daar. Wel, laat me jullie zeggen, VAP'ers. We weten allemaal dat er goede mensen zijn in politieke partijen. Maar wanneer je niet gaat zuiveren, dan word je gezien ook als een corrupteling van de VAP. Oppa je steek in je partij. En pa je contributie. Want if je nog pa je contributie, dan je nog mag taki wa partij. Want dat de meeste of deze zijn taki. Want de goede man ko pa je yo, dat de mato serieus. Dat die moet sabi. Dus onthoud moest met tijgunu. Partijgenoten en al die partijmaat mee. Daar is je met tijd. Dan go begin zuiver je politieke organisatie. Want daar moet je beginnen. NDP, u yagi de mangwe. Alle de voerman samek money. VAP, u yagi de ngwe. Partij hoor ook toe. NPS, jagen jullie voorzitter van NPS weg. Jagen jullie Pigot weg. Jaag ze weg. Dan heb je organisatie gezuiverd. Maar nu, wanneer deze gasten nog gaan blijven, vooral bij NPS, Partij hoor en VAP, geloof me, 100 jaar gaan jullie zo blijven. Dan gaan jullie bedelaars worden met de hele oil en gas, waar NPS ook erin zit. Want ze moeten niet komen spelen dat ze heilig zijn. En dat ze uit de coalitie zijn. En zogenaamd bij de oppositie. Unyami maats herre. Go hora poti voor de gek, hè, NPS? Hora voor de gek. Maar met teigo libisma. If you no change you denki, nang u do. En dan ik go om blakasma. Ik go om alas ramang tanga Sranan uma. Gaat niet om hun staan je van. Want wanneer ze dat black label drinken, kennen ze geen hun staan. Ze kennen die kuli niet. Ze kennen die blakkamang niet. Ze kennen die maron niet. Dat is het bibrada, misisa, fawaka, fahap oprati, molawa volk, mo gide wap chipachero. Maar de praxer van je mekawagi, nanga van je tank. Want abayu geest kaba, aji want $10,000, abayu geest kaba, want dat $10,000, otja $500,000 die eng. Want dit is na uw laatste kans er maron, sof kies unu, misama ka na ngami oka na ngami mata wires brada nga sa. Aso de bij unu. A boodschap moest de helder. De mij zeer unu. Mij zeer unu. Ja, als het te moeilijk te dit op alles proberen. Maar goed, is live. Mensen. Ik wil iedereen bedanken die me power. Ik ben iedereen dankbaar die me 's morgens app. Mijn appnummer is op mijn Facebook. Ik heb no hidden. Mijn nummer bestaat meer dan 25 jaar, 30 jaar voor mijn telefoon hebben staan op mijn nummer. Jullie mogen me altijd appen. Mensen die lid willen worden van Sranan. Wil je een bijdrage leveren aan Sranan? Wil jij een keertje ook in het bestuur komen van Sranan? Kom ons volgen. Kom ons met ons praten. We staan aan de Kopenhamenstraat 99, of bekend als de Jagalat Lasmonstraat. Het bord is daar Sranan. Kotaka uno. If you want to een bijdrage, een positief bijdrage. If you need een furu, dan kotaka uno. Is niet waar. Mijn telefoon is roko. Je telefoon is woko. Amazon kwam yo, mijn mikis trobi. 860-3400 is niet waar.
Want iedereen die mijn app van me uit mijn Facebook page krijgt me hoor. Dus Amazon Queen. De app meer Amazon Queen. 860-3400. Want jullie zijn mijn fan toch. Amazon Queen mijn popje. Maar goed. Heel veel lobby. Mensen. Ik wil zeggen. Takang ons refi. En nou kost volk. Want dat gaat ons nergens brengen. Want dat willen ze juist hebben. Om onszelf uit te schelden. En zichzelf te verrijken. Wanneer ik met beelden ga komen van woonhuizen. En waar ze blijven. En wat ze in 3 jaar en 5 jaar. Niet alleen van de VAP'ers. Ook van een aantal NDP'ers. Die zichzelf hebben verrijkt. En bij VAP zijn. Om verder zichzelf te verrijken. En dat er een man te met takasanati. Wel worden jullie boos hoor. Me kon je volgen, me kon je wissen. Ik heb niet smeten, zo ik heb het vaker gezegd. En de man zei dat negatief sang. Ga goed onderzoeken hoor jongens. Met jullie fake ID. Mensen, ciao. Share op mijn Suriname wacht op de verkiezingen. Ja, ik weet dat Suriname wacht. Sherida. Maar deze keer aan een emotie moest gaan stemmen. Laat me dat even zeggen. Aan het thema die show je gaan stemmen. Kan een verhaal. Dollar omlaag. Hoe gaan stemmen nou ederen. Maar ik kom nog. Ik ga vaker komen. Ja? Mensen, ciao. Iedereen die me heeft gedeeld en blijft delen. Hartelijk dank. Maar buitenlandse volgers wil zeggen. Hey, lobby. En dan wil ik zeggen, mensen, goedenavond. In het buitenland, goedemorgen. Ciao. Ciao. Para. Respect para kasi pwede. President, bakit ka Polutas TV. Mekitan awasa. Chema Meriam, Kauna Liba. Meriam. Yuna Meriam, I'm a Meriam, Mami mama Yuna Meriam, Kauna Libano. Me pare kokoro boro na mi mai pure, kokoro boro na mi pai pote. Chemi kata kokoro boro na mi made pure, mana mi pai pote. Baby kata sayu wani na mi papa yoko, baby kaya. Oh, sayu wani na mi papa yoko. One day, mana kokoro boro na mi pade pure, mama mi pai pote. Samitabo, Koskalio, Manasanaliba, Tenapara, Tamakamoko, Manapapanamo, Samitabo,
Lona liba, kotalio, Sranan liba, para kriki, kotamofo, Troisiana, madamofo, mitabo, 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 one day, mitabo, mitmiti wode, para liba. Desta